Moet hij niet studeren? Nee, maar uw studiepauze. Ik kan geen adem meer vooruit springen. Hey, het is ik. Ik ben hier met een nieuwe Sims video. Ja, ik ben nog een keer uit mijn grot gekropen. Welkom bij mijn 800ste comeback op YouTube. Weet je wat? Part 8. Ik ga er niet veel praten of veel maken. Ik ga er gewoon aan beginnen. We zitten hier bij de Kardashians en kijk een keer wat voor een multiculturele nest dat we hier al hebben. Zeg. Dat is toch schoon. Ik zeg het, ik wil verhuizen, dus nu gaan we echt werken. Dat Karin geld schept. Poen maken, meid. En dan kan je dat huisje uit. Zij ook verlost van Jasminder. En springkaan poepengelei. Ik ga nog een koffietje zetten, anders gaat hier al niet lukken. Ah ja, by the way. Als Karin deze aflevering emotioneel is, moeten we weten dat het oké is om emotioneel te zijn, Karin. Embrace your feels. Dat is van Monkey trouwens, het t-shirt. Maar het is oké om niet oké te zijn en om je slecht te voelen en om je goed te voelen en om verdrietig te zijn en boos te zijn. En Karin heeft het allemaal, dus dat is dik oké. Ook al is ze een sim. Fuck de koffie. Ben er op tijd. Ik ga hier een koekje eten ondertussen. Childhood memories. Bon, we zitten hier in ons huis. En we staan oog in oog met kroket. Je moet pissen. Maar wacht, nee, Karin moet pissen. Er is hier een ander probleem. Ik zie hier al rode koffertjes. Iedereen is gewoon te laat voor school. Dus Colette moet naar school, maar ze zit op de computer. Dus Colette, stop daarmee en ga naar school. Hoe kan ik jullie rapper ouder laten worden als jullie niet eens op tijd naar school gaan? En zij moe, oh my god. Waarom begon ik het alweer gehad? Wel, ik zie mensen zich omkleden. Karin moet pipi doen, dus we gaan beginnen met Karin te laten gaan pissen. Ja, de wc is vuil en kapot. Karin gaat dat moeten repareren. Is iedereen ondertussen naar school? Ja, iedereen is naar school. Oké, kinderen, omdat jullie te laat zijn, gaan jullie vandaag hard studeren en hard werken. Die kroket zit hier thuis. Ik weet niet waarom dat hem niet naar school moet. Ah ja, je is net ouder geworden. Huiswerk niet begonnen. Oké, kroket, je hebt nog maar een 6 als gemiddelde, dus hij gaat eerst uw huiswerk maken. Stop met uw vriendinnetjes te chatten. Je kunt uw nudes ook een andere keer sturen. Eerst gaan we ons huiswerk. Maxis heeft een nieuwe... Oh, wellness spa. Oh my god. Details van voorwerp bekijken. Dan zou ik met Karin naar de wellness... Oeh, het ziet er wel nog mooi uit. Dat is weer met al uitbreidingspakket dat ik het niet heb, zeker, hè? Bon. Oeh, over de galerij gesproken. En wij nieuwe venten. Ik ga ook een keer kijken. Oké, Bob Essen. Wauw, we hebben in totaal 2 nieuwe mannen. Dat is voldoende. De Clown, door Rani. Allee, Rani, hij is heel mooi. Hij krijgt niet enkel kleine kindjes met een gele regenjas mee in het riool. Hij kan ook hete vrouwen meekrijgen. Hij zal je wel eens goed onder handen nemen. Als je dat aandurft tenminste. Of course, girl. We gaan hem downloaden en opslaan in de bibliotheek. Hij krijgt van mij ook een hartje, maar hij heeft al 8 downloads. De Clown is wel niet moeilijk voor te maken, hè, Rani? Allee, de volgende keer verwacht ik wel iets meer. Het is niet waar. Het is een grapje. Ja, maar Rani zit met haar pols in het hips, dus... Oké, wie hebben we nog? Is de girl? Wow, oké, dus... Iemand heeft een vrouw gemaakt en ze is Kardashian genoemd. Het is een beetje anders geschreven. Het is niet iemand voor mijn challenge dat ze gemaakt heeft. Ze heeft gewoon de naam gebruikt, maar mij wel de credits gegeven. Oh, Harmen, ze zegt sorry. Dat is niet erg, dat is niet nodig. Weet je wat? We gaan ermee playen. Kom, we gaan ze toch aan de wereld toevoegen. Ik weet niet als het uw bedoeling is of niet, maar iedereen is welkom in onze wereld. We hebben nog plaats genoeg. En sinds dat we toch op vrouwen vallen, sinds recent, gaan we ze maar toevoegen. Hè. Dus, mijn bibliotheek. We hebben nu 2 nieuwe mannetjes. Allee, de Clown. Gaan we die ook bij Jasmine laten gewoon. Oké, om hem in het spel te steken, moet ik weer uit mijn spel gaan. Dus, sorry Rani. Mijn spel is een beetje traag, vandaag heb je zin voor heel opnieuw te beginnen. We gaan hier een keer zien hoe dat Karin een wc kan repareren. Hier, Karin is er een wc aan het vermaken en... Springkaan poepengelei is Jasminder haar dagelijkse taak aan het overnemen. Een beetje kijken naar de post en dan uiteindelijk toch weer steken in de brievenbussen. En het staan hier taloren, kan je me eigenlijk wel een keer beginnen te kussen. Oh, het is vandaag televisiepremière. Dat is wel iets dat we een keer kunnen vervullen, zodat we niet heel tijd met een boos humeur lopen. Kom, bekijk de televisiepremière en daarna mag jij je huiskuis schoonmaken. Ah ja, er is juist iemand jarig geweest, dus de taart staat daar nog. Dus men ook al eten voor vanavond. Dan is ook al niet zagen, de kinderen. Kijk hier ondertussen een beetje opgeruimd. Het ligt hier al een heel stuk properder. Ondertussen zijn je nog niet naar het wc geweest, dus ga ook maar naar het wc. Daarna mag je hem schoonmaken en dan mag je een douche. Karientje! Ze gaat weer in haar broek gepist. We zijn er maar juist bezig, maar dat is toch in elke aflevering dat hij in je broek moet pissen, Karin. Als je nu 1 aflevering een keer niet in je broek pist, dan beloof ik dat ik u een uur lang laat doen wat je wilt. Zonder... Oké, posterverbetering. Koen! Vindt het reuze spannend
om zijn dolfijnposter in te leveren. Illustraties, foto's, grappige weetjes, alles is aanwezig. Maar alle kinderen hebben zich rond de poster van een andere leerling verzameld. De zee glinstert van de zilveren details. Oké, dat is een typfout waarschijnlijk. Koen zou natuurlijk kunnen zeggen dat hij die van hem vergeten is, om er tijdens de pauze meer dingen aan toe te voegen. Maar hij is onze Koen een leugenaar. Koen is geen leugenaar, dus die gaat het op tijd inleveren en hij wordt ervoor beloond. Want Koen blijkt trots te zijn op zijn werk en geen aantekening voor te laten in een leverwerk te krijgen. Hij levert zijn poster in en krijgt een flauw glimlachje van de docent van de Faro de 8. een 8 is wel beter dan de 6. Oké, dus met huiswerk te maken kunnen we uiteindelijk toch nog de brokken fixen. Ah ja, die 6 was van Kroket. Ah, Jasminder, hey, goeiedag. Dan gaan we ze vlug een keer binnen doen. Vlug kusje. Kom. Jasminder, I wanna kiss you. Handen kussen. Nee, eigenlijk zijn moe. Gaan we gaan slapen. Oh nee, we gaan toch naar Jasminder. Oké. Ah! Circus. This bitch! Mijn Karin ga je niet afwijzen. Karin, weet je wat? Laat dat stuk from is, wat dat is, en ga gaan slapen. Maar we kunnen weer spelen, wie is er hier? Oh, dat ziet er een tof uit. Wie is dat? Kiki. Ah, dat is een meisje. Oh, ik vergeet dat heel de tijd. Oh my god, sorry Kiki. Ze stinkt. Kun je niet aan Jasminder vragen voor dat ze je in bad steekt of zo? Jasminder, wil je met een kleine in bad steken? Met vreemde praten. Ja, kom, word daar vriend mee en vraag ze je was. Ze is toch moeder. Ja, ze is nu binnen in ons huis. Dat is ook niet de bedoeling. Kiki. Ah, is ermee aan het praten. Ze is ermee aan het praten. Allee, Kiki, praat met Jasminder. Maakt ruzie ermee. Ik heb dat geen goed steun. Ben al spel, godver. Dat is zijn probleem. Amusement nodig. Wel, maat, kijkt hij maar een beetje naar de televisie. Ja, voilà, kijk. Iedereen is klaar met school. Nu kan de actie beginnen. Oké, ze moeten allemaal beter uit hun best doen. Maar we gaan eerst een keer aan de behoeftes werken. Iedereen is moe, dus we gaan allemaal een beetje slapen. Ja, we moeten ook allemaal ons huiswerk maken. Maar het is even belangrijker dat we gaan slapen. Voilà. En waar is ons Karin? Karin gaat daar eindelijk douchen. Of ze gaat toch in bad tenminste. Met haar... Wauw, amai, kijk, haar kleren worden ook gewassen in bad. En Jasminder gaat ondertussen ons vuilnis buiten zetten. Dat is toch een vriendelijke dame. Amai, en die gaat hier alles dweil. Karin zit daar op haar gemak in bad. Ze is nog altijd moe. Uw kinderen kunnen toch niet alles voor u doen? Luie Karin. Ah, Jasminder is ook weg. Yo. Oh, Karin, straks gaan we echt helpen. Maar ik wil echt dat je weg gaat uit dat huis. En laat Arun hierachter gepakt zijn pot niet mee, oké? Het is al lang verleden tijd. Oké, en dan denk ik dat ik een keer een lief ga zoeken voor mijn 2 oudste dochters. Bon, dan zie ik jullie zo meteen wanneer dat iedereen klaar is met slapen en aan de behoeftes te werken. Tot zo. Dat is nu weer uitgeblokt. Ja, als je het beu zit, moet je maar stoppen met die blokken te spelen, nee? Zeg ik toch niet dat je moe? Kiekelelle is uitgehongerd. Kiekelelle, er staat daar letterlijk taart. Het enige dat je moet doen is je mussenpoten naar daar gaan en een stuk pakken en je tanden zetten. Is dat wel zo moeilijk? Er zitten toch eigenlijk al simpele mensen, ze. Ja, godverdamme, toch, de douche is zo kapot. Repareer eerst de douche voordat je tv gaat kijken en doe een beetje kleren aan. Je zit dan naast je broer en zussen die minderjarig zijn en je zit er aan je blote... Oh, ze is ketemoed. Ik kan ondertussen een keer zien aan mijn cadeautje. En mijn dikke vingers daarin graag. Het is like zo'n rare vogel of zo. Met een zuignap. Dus je moet dat ergens opzetten. Yo, even chill. Mijn tas heeft nu een mooie puist. Ja, ik hoor hier lawaai. Moet dan een keer opstaan. Ik Karin, hou het lang genoeg liggen pitten. Gaat u gaan douchen. Dan stikt hij je andere kind dan in bad. En dan kun je ermee spelen. Kun je iets eten. En zijn we ook alweer een stap verder. Cassandra is heel flink aan het dweilen. Voilà, dan zijn we daar ook al. Ga ik die borden hier wegdoen. Ja, sorry mensen. Het groot onderhoud dan ook nu en dan een keer gebeuren. Nee. Ah, onze sloerie is ook wakker. Kom, eet cornflakes of zo. Ik ben echt geen tijd voor te koken, sorry. Is appelmoes niet goed genoeg voor u? Jawel, repareert dan eerst de lavabo en doet u aan. Voilà, en nu gaat Karin de wc schoonmaken. Ze heeft ook honger, dus eet hij ook maar een beetje cornflakes, Karintje. Oké, die voelt hem hier massa's goed, dus die mag die plas opdwijlen. Oh nee, iedereen moet naar school en hun huiswerk is nog niet gemaakt. Dus doe gewoon vlug dat je beter voelt, dan kun je huiswerk maken. Al onze kinderen gaan naar school, voilà, hard studeren. Dat is nu al 2 dagen dat ze te laat zijn op school. Karina gaat in actie schieten, nee maat. Oké, en nu gaan wij onze kinderen goed onderhouden. Dan gaan we werken. En dan kunnen we nog iets leuks doen. Oh, dat is toch gezellig, hè. Ik heb trouwens een bijna goed idee. Jullie mogen allemaal op 10 uur jongens maken. Want mijn girls hebben natuurlijk ook vriendjes nodig. En in de Sims zitten er veel te weinig tieners. Dus maak allemaal tieners. Gebruik de hashtag Bobbassen en upload ze. En zo kan ik ze uitdelen aan Karet en Colette. Oh, dat kind is eindelijk ook gewassen. Ja, het ligt hier vuil. Dweel het dan even op in plaats van te zuchten. En dan mag je van mij een spelletje spelen. Maar dat is ook wel echt wel dat je begint te werken. Want we hebben geld in het laadje nodig. Ah, iedereen is terug van school. Ja!
Iemand heeft een 10. Kroket heeft de voorwerp gestolen. Het hebben 3 kinderen een 10. Oké, wacht. Hold up. We gaan hier een verjaardagsfeestje geven. Wie is er hier allemaal jarig? Jacqueline, nu is het niet het moment. Bon, hij is naar de toneelclub, werkt dan maar keihard. Wie had er een 10? Huh? Ik heb gelezen dat er iemand een 10 had. Waar zijn de 10 naartoe? Ah, oké, dus met mijn 8 allemaal. Maar ze willen dat we vanavond dus allemaal heel goed ons huiswerk doen. Voor naar een 10 te gaan. Oké, kinderen, dus het hoort, je gaat allemaal huiswerk en extra werk doen. Fuck jullie vrije tijd. Heb plezier nodig. Ik weet het, je bent heel gespannen. Te gespannen voor huiswerk te maken. Wel, dat pees ik dat tijd is dat je een keer gaan amuseren, meisje. Hier, kijk, zeg dat moeder stopt met op de computer te zitten. Hij een beetje op de computer gaan spelen. Blikblok spelen. Voilà, Koen is gespannen. Oké, maar je kan nog net je huiswerk maken. Cassandra is gespannen of heel gespannen? Gespannen, dus ze kunnen ook nog je huiswerk maken. En hier, onze kroket is ook gespannen, dus ze kunnen ook je huiswerk maken. Hey. En Colette is al terug van de toneelclub. Amai, ze is amper geweest. Oh, ze is ook heel gespannen. Allee, kijk, je heet dan een beetje tv of zo. Karit, maak... Wie? Wat? Huh? Wacht. Wat is er aan het gebeuren? Wat doet Ananya Kumar, hallo, Anuna de Wever, in mijn huis? What is you doing? Huh? Komt ze zijn nu kuisen? Nee? Wat doet ze? Hallo, waarom is er een oude vrouw in mijn huis? Waarom heeft ze zo'n lelijke muts aan? Ze gaat iets stelen, nee? Ze gaat iets stelen. Wat moet ik doen? Kan ik iets doen? Kan ik erop klikken? Ik kan er niet op klikken. Ah, jawel, wacht. Aardige introductie. Onbeleefde introductie. We gaan u wegsturen. Ga niks stelen in mijn huis. Ga je een keer van de computer gaan, zodat uw dochter erop kan? Hallo, ze moet gaan hoereren in de stad. Karientje, ga jij in actie schieten met dikke tetten? Kijk, voilà, iedereen staat hier gewoon te staan in het huis. Dat is letterlijk het enige waar ze goed in zijn. En die kinderen zitten nou zo flink hun huiswerk te maken. En Hudder zou het goede voorbeeld moeten geven. En wat doe je? Je staat gewoon recht. Ja, allee, we zijn in actie gevlogen. Nee, Karin gaat hier een keer die dame gaan confronteren. Allee, kun je ze nu naar huis sturen of de flitten bellen of zo? Vragen om weg te gaan. Dat lijkt mij het beste. Wie had er zijn huiswerk hier al af? Hij nog niet. Je zit nog altijd te gespannen. Dus hij mocht een beetje op de computer een spelletje spelen. Koen, hij zit klaar met uw huiswerk. Supergoed. Maak maar wat extra werk. Ja, sorry, bij jullie beuk willen jullie echt uit mijn huis. Kijk een keer hoe flink dan al de kinderen hier het huiswerk maken. We gaan ondertussen wat kijken wat Karin nogal moet doen voor te werken. Ja, oké, die vrouw gaat weg. Dat is goed. Personageconcepten op de setsblok creëren. Ah, we waren daar al mee bezig. Oké, dus we gaan dat hervatten. Bon, Kroket, zijn jullie al klaar met je huiswerk? Dat je aan je extra werk kunt beginnen? Huiswerk voltooid. Ja, oké, begin maar al aan je extra werk. Ik wil een hardwerkende familie. Dat gaat niet lang duren, zo, hè? Profiteren van het systeem. Wauw, kijk naar al die groene balken. We zijn hier vaardigheden aan het ontwikkelen dat geen naam heeft nooit. Als zo'n goede familie. Het was vrees struggle deze aflevering, maar we zijn eindelijk op een goed niveau aan het geraken. En kijk een keer buiten hoe schoon dat daar is. Het is het Specerijenfestival. Oh, dat is toch een schoon spel, hè, de Sims. Oh, hier geniet ik echt van. Iedereen is hard aan het werken, behalve Karet. Karet moet aan uw huiswerk beginnen. Oh, je hebt lang genoeg gespeeld. Allee, Karin, zo zuchten. Maar mocht stoppen ze. Voor mij is het goed. Moet zij dan niet blijven opfrotten? Ze biedt is de verf eraf. Het is eigenlijk ook een dwaaskalf. Kom, steek de kind in bad. Krieken ze stinken tot hier. Oh, we moeten nu nog een personageconcept creëren. Maar allee, zoveel werk. Moet je dat kind zijn ingewanden ook wassen of zo? Hoe lang ben je daar eigenlijk al mee bezig? Kijk, je zit gewoon naar de spons te kijken. Het water beweegt en je kind beweegt niet. Moet je dan nu een keer zien zitten. Oeh. Die kinderen blijven hier echt eeuwig huiswerk maken. Dat kind staat hier letterlijk al een hele namiddag gewoon te staan. Nog arme. Ga ik er iets doen met haar? Bon, wat kun je allemaal doen met een kind? Kleding uittrekken. Hou, houd ervoor. Loop maar rond in uw bloeden. Niet buiten gaan lopen, het sneeuwt. Oh, god, ik is toch. Ja, Cassandra heeft haar extra werk gemaakt. En Karin is ook klaar, denk ik, met het kind te wassen. Ze is nu de douche aan het uitkuisen. En dan gaat ze werken. Wat is dat nu weer? Ping-ping telefoon. Dat wil ik wel een keer zien. Cassandra heeft al een leuke pyjama aan. Ze doet alsof dat zij kapotrijk is, terwijl ze hem €4.900. Know your place, girl.
You're poor as fuck. Oké, iedereen heeft zijn huiswerk ondertussen af. Dus dat wil zeggen dat jullie ook iets leuks kunnen doen. Karet mag extra werk doen. Besef even dat het winter is en dat madameke hier in haar BH staat. Wie is dat nu weer? Summer holiday. Ja, het is geen summer holiday. Het is een winter holiday. Dus doe maar op wat kleertjes aan voordat je koud wordt. Karin is er al een half uur aan het frotten op de douche. Bon, ze gaat aan de tweede personagesconcept iets beginnen. En dat ziet er heel plezant uit. Hoe rapper dat je daarmee klaar bent, hoe beter. Doe maar. Ja, doe maar. Ja, Karet, haar huiswerk is af. Oké, Karet. Het is tijd voor u om een keer naar buiten te gaan. Ik heb onlangs de Pan-Europe ingeschakeld als tienerbuurt. Dus normaal gezien als we daar nu naartoe gaan, denk ik wel dat er tieners moeten zitten. Onze outfit is al on fleek, dus... Jasminder is aan het poepen met springkapoppengelei! Oh my god, Jasminder! Nee! Alien babies! Ik was eerst Jasminder! She's stealing my man. Ik haat jullie alle twee. Ik was met jullie alle twee bezig, achter mekaars rug. En nu gaan jullie gewoon op elkaar kruipen. Dat is mijn ding, niet van jullie. Oké. Kom, zoekt u ook een alien meisje en wrijf het in haar gezicht. Haar dode man staat toch nog altijd in onze slaapkamer. Oké, maar ze mag wel even stoppen. Oh, het ene is niet goedgekeurd. Oké, dus bewerkt hij uw afgewezen materiaal terwijl dat uw dochter gaat hoereren in de Pan-Europe. Waar dat zij verwekt is. Allee, nee, waar dat hij eigenlijk haar vader heeft leren kennen. Is het goed, meisje? Kom, allee, nu mogen we vertrekken. Mama is bezig. Nu gaan we dus een keer voor actie gaan. Oké, we zijn in de Pan-Europe en daar komt Dominique toe. Dominique is een van uw stiefvaders of bijna stiefvaders. Dus hem gaan we alvast negeren. De disco barman, de DJ, met andere woorden, is een heest. Maar wij gaan hier beginnen met onze hoerenmoves te tonen. Kom aan, you can do it. Oké, nu gaan we wachten tot er tieners komen. Maakt ons niet uit als man of vrouw worden. We zijn allemaal bi. Heel onze familie is biseksueel. Is dat niet onze papa? Dat is onze papa. Hey. We gaan enthousiast zijn over de opwinding van het jatten. Want we raken daar heel opgewonden van dat jatten. Allee, zijn er hier nu nog geen tieners? Kom aan. De pussy wil geprikt worden. Dat ziet er hier een nieuwe gast uit. Veer Anand. Wat is dat nu? Een maat. De inspiratie raakt echt op. Gaat er hier geen enkele tiener komen? Ja, dat ziet er nog een jong meisje uit. Jong volwassene. All I want is teenagers, hè? Oké, stop maar met dansen. Ik heb het al gehad. Wie is dat? Tiener? Nee, volwassene. Gaan tieners niet uit of zo? Dit is nu toch de perfecte plaats. Ja, meisje, sorry, het gaat niet te kloten zijn voor vandaag. Ik denk dat ik een club ga opstarten. Of lid worden van een club. Er zit niks tussen dat mij aanstaat. Dus ga ik zelf een club vormen. De tienertjes. Squad. Voer een beschrijving in. Ben je tiener en geil? Nee. Ja. Tof. Open uitnodiging. Alleen op open uitnodiging. Iedereen is welkom. We gaan een leuke afbeelding kiezen. Lekker gezellig met de meiden koffie drinken. We pakken een koffietasje. Specifieke locatie. We gaan zo een koffiebar pakken of zo. In Windenburg. Haas en Egel. Vereisten. Categorie kiezen. Leeftijd. Tiener. Voilà. Nog een vereiste. Huwelijk staat. Niet getrouwd. Je komt hier om te wiepen. Clubactiviteiten. Hoereren. Oh ja. Romantisch zijn. Zoenen. Dus moet dat daarom niet heel doen, maar ze krijgen er wel punten voor. Dus wat gaan we nog doen? Hier vriendelijk doen, want dat gaan we sowieso doen. Dus dat is makkelijk verdiend. En we hebben nog één iets overkomen. Wat pakken we nog? Grappen doen, gemeen doen, omhelzen. Dat is goed, een beetje body touch. Wat mogen we niet doen? Een instrument bespelen. Dat gaan we niet doen. Hopelijk komen er heel veel mensen op af. En ons moeder, hoe staat het hiermee? Zitten er al mensen in onze club? Ah, zijn dat tieners? Oeh, zij ziet er wel goed uit. Oké. Ik ga gewoon een keer een paar mensen toevoegen. Tiener! Yes! Tiener, tiener en tiener. Oké, ik wil er nog. Christian van Dijk. Ook een tiener. Oké, kom, want dan gaan we een bijeenkomst starten. Is it? Ja, we gaan naar de Haas en... Of nee, hier blijven. Nee, kom, we gaan naar de Haas en Egel. Even weg van uw kutgezin. De clubbijeenkomst van de tienertjes squad is begonnen. Iedereen is hier. We gaan voor Wolfgang. Dat zag er een tof uit. Zo'n beetje een alternatieve. Klagen dat het ijskoud is. Wow, oké. Een nieuwe wereld gaat open. Over Tosti praten. Maar we hebben 7 clubpunten verdiend. Dat gaat makkelijk.
Requisieten geven? Oké, we gaan hem requisieten geven, hè. Als hij daar blij mee is, met requisieten. Oh, cute! Hier heeft uw mama de kerstman leren kennen. En is kroket niet verwekt, maar allee, ja, weet wel. De aanleiding tot is hier verwekt. Harme, dat is een Einzelganger. Dat is echt gewoon de ultimate challenge. Als heeft ook een badge van de scouts verdiend. Dat is goed. Allee, liefde. Hup, maar kunnen er al in vliegen. Compliment geven over uiterlijk. Kom. Oh, ze heeft een scouts insigne verdiend. Oké. Dat is gemakkelijk. Dan gaan we thuis gaan ophalen straks. Kijk, hij zei te jong die deze ijsblok kan doen smelten. Ze is een Einzelganger. Ze is alweer bang. Maar you can make her crack open. Zou mogen je zus dan ook een keer uitnodigen? Hè? Zou je ook niet beter in die club steken? Ze kan er misschien ook nog een vrijer aan overhouden, zeg. Flirten. Allee, we gaan er al voor, zeg. Oef. Dat was op the one, girl. I want you to kiss him on the mouth. Omhelzen. Dat gaat hier vlotjes. Je ziet, je hebt die skills van je moeder geërfd. Hè. Allee, kom, zoveel mogelijk. Hé, hey, gast, heeft u proberen kussen en je wijst hem af. Moet je niet doen. Praat nog een keer over een tosti. Je moet niet beschaamd zijn. Allee, doe dan binnen, alsjeblieft. Sorry, ik had het echt overhaasten, ze. In de sneeuw zoenen. In de sneeuw zoenen. Ja, zoenen in de sneeuw. Colette. Karet, sorry. Oh my god. Je gaat er niet afwijzen, nee, Wolfgang. Kom, praat eerst een beetje. Hé, maar als hij het niet wilt, er zitten nog mensen in uw club, hè. Naar oh ja vragen? Wat, nu al? Klaag over uw ouders. Mijn moeder is een hoer, maar ik ook. Oh, je heeft nog nooit nudes gezien, zeker? Allee, je bent alle twee beschaamd. Maak de sfeer een beetje beter door een goede mop over marsmannetjes te vertellen. Limbola. Ik hoop echt dat die mop gaat halen. Oh, ze heeft de comedyvaardigheid geleerd. En het is weer een feestdag. Vandaag is het oudejaarsavond. Oh, doe nu in een nieuwjaarskusje met Wolfgang. Oh, hoezo is de romantiek nu verminderd? Het was een mop over marsmannetjes. Toeteren. Allee, toeter een keer. Samen met Wolfgang. Ja, ook een keer als dat flutten draaien. Ik zit er gezellig met mijn crush. Alle tafeltje. Bespreekt u onzekerheid. Oh my god, maar je bent nog niet getrouwd. Niet liegen tegen hem dat je gescheiden bent. Oh, ze vindt een geweldig kameraadschap. Ze is blij. Kom aan, ik ga niet weg zonder een kusje. Zeg niet dat al onze moeite voor niks is geweest, hè. Ik denk dat het aan het lukken is. Ja! Oké, mijn kunnen flirten. Kom, word flirterig. Alle twee. Please. Allee, we zijn goed bezig. Op de wang zoenen, dat kan misschien. Kom aan, een nieuwjaarskus zou zo mooi zijn. Gaat ervoor. Oh my god, ga ze kussen. Kus. Ah! Ja! Colette! Yes, Karet, sorry. Flirterig. Oh my god, make him your boo. Kom aan. Je moet een vriendje hebben. Oh my god, yes. Alles roze. Oh, dat is lang geleden. Yes. Eerste kus. Maar ze hebben al gekust. Maar oké, eerste kus is altijd nog specialer. Eerste zoen. Oh my god. Heet gesprekje. Gepassioneerd zoenen. La. Ja, maat. Dat is een serieuze pieper. Wil je het aan met mij? Niks zoenen. Come on, doe de slutty shit, man. Oh, amai, ze zijn helemaal aan het opgeilen. Allee, kom. Proberen te verleiden. Allee, we gaan dan een keer proberen. Oh my god, maar je kunt toch ook nasty shit in de struiken doen of zo? Oh, je moet gaan pissen. Kom maar, Wolfgang, zo makkelijk raak je er nog niet vanaf. We zijn alle twee flirterig. We willen het alle twee. Vaste verkering vragen! Ja. Ja! Yes! Oké. First boyfriend. Het relatie. Wow, we hebben 305 cluben. Oké, kom, we gaan daar toch wel iets mee komen. Dat hebben we allemaal. Clubvoordelen. Populaire club? Ja, dat moeten we hebben. Oké, dus we zijn een populaire club. Moeten we handshake hebben? Nee, wat hebben we nog allemaal? Een boost. Nee. Dat doen we later. Voilà, bijeenkomst. Oh, ze is zo blij. Oké, kom, we gaan naar huis. Had goede nieuws aan uw mama gaan vertellen. We zijn weer thuis. Ja, mama. Wil je een keer weten? Ik heb een vriendje. Oh, kom, nodigt hem gewoon uit, maat. Uw moeder gaat hem geweldig vinden. Flirterig is een mes sturen. Ja, Wolfgang. Oh my god. Smaakt dat uw zuster... Oh, maar haar zuster mee laten. Nee. Oké, kom, dat gaan we niet doen. Of de moeder... Nee. Het is natuurlijk. Allee, Wolfgang kan elk moment uit die lift komen. Zou je niet beter iets sexy aandoen? Kom.
outfit wijzigen. Ja, voilà, veel beter. Je staat hier, oh my god. Je is al binnen. Wacht, straks zal je mama niet weten wie dat is. Dan gaat ze erop kruipen. Meer keuzes. Oh my god, kun je ermee? Voelt ermee. Kom, we moeten naar de scouts. Oei, nog. Rotzooien! Met karet, maar ze heet zelf karet. Dus met Wolfgang. Ze gaan rotzooien. Oeh, lekker rotzooien in mami's bed. Kijk eens uitdraaien. Ja, kom aan. Karet, ga om... Nee, dat is nog geen seks, hè? Nee. Rotzooien, dat is iets anders. Vieze dingen doen met je meisje. Oké, dat is dus wel... Ons karet is ontmaagd, terwijl dat haar moeder op haar tablet aan het tekenen is. Hij zit klaar bijna, je kunt dat opsturen en dan heb je eindelijk geld verdiend. Dan kun je aan iets nieuws bij. Please, zeg dat het goed is. Het is nog altijd niet goed genoeg, gast. Wat moet ik er nog mee doen? Een olifant optekenen of zo. Allee, Karet is naar de scouts. Nu is het tijd dat we Colette, de vriend van Karet, laten afpakken. Ze heeft eindelijk een man in huis gehaald en hij gaat gewoon alles delen, zoals die tweeling van Ex on the Beach. Zo wil ik dat jullie worden. Oh my god, zou ik ze echt zo, er ook zo laten uitzien? En ze lijken er eigenlijk wel een beetje op, hè? Als ik ze nu gewoon alle twee er zo laat uitzien, noem die Sharon en Ishmael. Allee, je gaat niet blijven zitten. Hij zit wel ferm te staren naar u, hè, zeg. Oh, geef hem een oprecht compliment. Dat gaat hij zo graag hebben. Wilt doen? Dat klinkt leuk. Oeh, ze gaat recht staan. Oké, nu ben ik echt benieuwd. Wat gaan ze doen? Haar tetten tonen? Is dat wilt doen? Amai. Grap maken over vroeger. Girl, you don't have a vroeger. Your zus has a vroeger with him soon. Because you are going to steal him. Kom, ja, het hebt al genoeg groen. Flirt ermee voordat je zus terug is. Karin, niet zo hard met je stilo duwen op je tablet. Dat is niet goed. Oké, laat uw ding goedkeuren. En nu is het hopelijk goed. Voldoet niet, maar jongens, toch, hier maakt gewoon een nieuw. Wolfgang is weg. Kom, hij mag een beetje sms met Wolfgang. Oh, laten we uitgaan en ervan genieten. Karin! Oké, maat, Wolfgang, you a man, ho. Oké, we zijn in het Puppersteenpark. Gaan we hier neuken? Gewoon iedereen dat met de ene naar bed gaat, moet met de andere naar bed gaan. Dat is zo'n extra challenge dat we erbij gaan doen. Echt gewoon like de tweeling van Ex on the Beach, die doen dat ook. Chillen met vrienden. Ah, we zitten nog in de friendzone. Nee, je bent al beu. Kom, we doen dat een andere keer. Hey, nee, als die hier ook moeilijk gaat doen, fuck it. Die liefdesdriehoek wordt nog vervolgd. Ga maar naar huis. Ik heb het al gehad met hem. Bon, we zijn terug thuis en we gaan nog even wachten met de vriend van onze zus te stelen. Hoe is het met ons moeder? Kom, doe verder met je personageconcept, dat je dat kunt versturen, dat je er eigenlijk vanaf bent. In plaats van rijker te worden, worden we gewoon steeds armer. Kom aan, Karin, je kunt het. Hopelijk zijn ze nu wel tevreden. Oh, het is weer niet goed genoeg. Bewerk het dan. Oh, hoeveel tijd heb ik daar al in gestoken? Ik ga mijn prijzen een beetje laten opslaan, zeg maat. Je zit er nog altijd een pervovuzee laten blazen. Ik weet, het is een heel slechte oudejaarsavond. Ondertussen denk ik een keer haar scouts insignes laten. Insigne ophalen. Sociaal dier. Goede daden. Oh my god, ze is eenhoorn scout! En ze heeft nu een bronzen scouting trofee. Oké, die... Is dat dat? Nee. Oh, en een goede reputatie. Cool. Karet, je moet famous worden, maat. Zet ik hier iets op je Instagram verhaal of zo? We gaan het nog een keer proberen, hè? Yes! Yes! Ha, eindelijk! Kom, we gaan direct een nieuwe opdracht pakken. Oké, we zitten al een stap verder. Met al 7000 en zoveel euro. Kom, we gaan hier direct het duurste zoeken. Het meest betaalde. Hier 3050. Schilderniveau 8, dat hebben we wel. Onderwerpdocumenten bestuderen. We vliegen er direct in, Karin. Je gaat doorwerken. Ik weet dat het hier koud is. Veel, maar... En Jasmine is nu ook in een rockbandgroep. En Kiki is bijna jarig. Oké, Kikelelle dus ook. Oké, dat heeft ze al gedaan. Maar na de volgende Beast Mode, Karin. Doorwerken. Jasmine, het is wel serieuze muziek, ze. Oh, hier, kun je niet op de deur gaan klappen? Bus, bus, bus! Even wachten. Oh, het is springkamp poepengelei. Ik heb het met je rockmuziek, maat. Ik zie meer voor die drum en bass. Zo'n beetje pop en al. Ik word dat niet horen. Ah, de muziek is gestopt. Hij heeft niks te vertellen. Oké. Ah, Karin staat hier alweer te niksen. Karin, je moet doordoen. Alleen nog één zo'n omgevingsconcept en dan kun je ze doorsturen en zijn er ook alweer vanaf. En tekenen dat jongske maar doet. Ja, allee, en nu gaan we ze verzenden. Ik hoop dat ze alle drie direct goed zijn. Pees van niet al. Ja, het is al van dat. Het is alweer niet goed. Allee, hopelijk zijn de andere twee wel goed. Mooi jongens toch, Colette, je kussen gedratsen. Ze zijn dus alle drie afgewezen. Haar schilderwerken even tussendoor. Allee, het is hier alleen bewerkt. Hup. Ter goedkeuring naar klant sturen. Ja, die is goed. Allee, kom. Nu de volgende.
Karin, je kunt het. Je kunt het, Karin. Je kunt het. Je kunt het. Je kunt het. En dan is dat 3000 euro erbij. Oh my god, dan zijn we alweer een stap dichter voor te verhuizen. Oké, ons volgende is klaar. Nu nog aan ons laatste werken. En dan kunnen we die opsturen. Boekering vragen en hopelijk een pakje rijker worden. Vindt ze het goed? Nee, het is nog altijd niet goed genoeg. En dat? Kom, dat moet goed zijn. Ja, dat is goed. Oké, nog eentje. Kom aan, hè, Karin. Je kunt het. Je bent er bijna. We werken nog 1 keer uw afgewezen materiaal. Och, arme. Ja, fucking Colette heeft de computer kapot gemaakt. Je mag hem wel zelf vermaken, meisje. Oké, ja. En mama is klaar. Stuur het maar op. Ja, kijk, ik heb gehaald allemaal. Oh my god, Karin, kom. Pak nog een job. En we gaan gewoon de volgende aflevering gaan mijn huis bouwen. Oh my god, ze heeft gewoon extra geld gekregen. Nog iets dat veel geld waard is. Hier. Is de computer vermaakt? Van we moeten al ontwerpdocumenten bestuderen. Het is niet heel tijd mijn man naar bed gaan en kindjes maken, maar dat moet hier ook gebeuren. Dus dat is nu misschien een iets wat saaiere video. Maar we zijn wel goed bezig voor het leuker te maken. Want de volgende video ga ik dan mijn huis maken. Ondertussen ga ik hier wat actie doen met de meiden. Nodigt hij Wolfgang een keer uit, dan maakt uw zuster een keer jaloers. Ach, Karet gaat naar de scoutingbijeenkomst. Komt dat niet goed uit? Amai, telkens wanneer ze naar de scouts is, gaat ze zijn gewoon op haar vent zitten. Yes, daar als ze. Pas op, ze biedt loopt de moeder er ook nog mee weg. Oeh, ze staat al dicht, hè? Pas maar op. En als je zus terugkomt van die bijeenkomst, gaat ze hier wel in die hangtoe staan. Hè? Ah, kijk, poepengelei is daar. Oh, ze is al terug van de bijeenkomst. Oké, laat dat flirt maar voor wat dat is. Hier, Karet, hoe hij hem nog een keer bent dan, hè? Oh, nee! Nee! Oh, Karet heeft dat gezien. Oh. Och, arme. Oh ja, she'll get over it. Hoe is het met de moeder? Zijn je klaar? Oké. Ontwerp, denk nog een keer verzenden. Het is al 1 goedgekeurd. Een ander niet. En de derde ook niet. Dat was te verwachten. Arme is gebroken. Gemeen. Beledigen. You're a bae? Die is gemeen? Oh my god, dat is hier gewoon ruzie met iedereen. Iedereen is ruzie aan het maken met elkaar. En nu heeft ze een selfie gepakt. Oké, dat wil maar één niet zeggen. Dat mijn cliffhanger zijn. Sorry dat ik hier stop, maar ik vind het wel een keer een spannend moment om te eindigen. Ik heb nog nooit een cliffhanger gehad. Dus jullie mogen zeggen hoe dat jullie denken dat het hier gaat aflopen. Er zijn 2 dingen. Ten eerste, gaat Karin haar schilderijen goedgekeurd worden of niet? Laat het weten in de caption. En wat denken jullie, of wat hopen jullie dat er gaat gebeuren? Wie gaat er nu een koppel worden met Wolfgang? Gaat er ruzie komen tussen onze eerste tweeling? Wordt er iemand nog een koppel met Wolfgang? Worden ze alle 2 een koppel ermee? Gaan ze hem alle 2 dumpen en voor elkaar kiezen? Of komt er ruzie tussen de 2 zussen en gaan ze alle 2 verliefd worden op hem? En de volgende aflevering ga ik denk ik beginnen aan mijn huis. Ik ga er een echt huis van maken. En hoe rijker dat ze worden, hoe meer dat ik het kan uitbreiden. Dus dat was voor vandaag. Misschien dat jullie het nu wat saaier vonden. Mijn excuses daarvoor. Maar dit is natuurlijk ook nodig. Want ik heb beloofd dat ik de hele challenge ging filmen. En dat heb ik dus gedaan. Ook deze stukken moeten er dan bij. Maar kijk, we zijn toch wel 7000 euro bijna. Allee, of toch 6000 euro rijker geworden. En freelancer is daarvoor dus een heel toffe job. Want men dat eigenlijk op 1 dag verdient. Dus als je heel veel doorwerkt, lukt het allemaal. Dus dat was dan. Merci voor het kijken. Totdat ik er weer zie. Met of zonder een wolf. Hangen menu voor 2 zussen. Doei! Dat was echt een heel raar einde. Maar oké, what the fuck. Doei!